En van harte goedemiddag. We zijn er weer, DTV live vanuit deze plek. We gaan dus dan praten met de heer Ramoutar Singh. Hij is ondervoorzitter van VES. En we gaan praten over het beleid van de regering vandaag. Hij praat over het feit dat eigenlijk het beleid nu echt vastzit. En hoe komen we eruit? We praten hierover met meneer Ramoutar Singh. Meneer Ramoutar Singh, welkom in onze uitzending. We hebben u graag. Het beleid van deze regering zit nu echt vast. Dat geeft u aan. Kunt u dat beargumenteren? Ik weet niet of zij dat wel beseffen, maar wij constateren dat er eigenlijk niks loopt. Ook op monetair gebied niet, op sociaal gebied niet. Gaan komen, maar de facto is er nog niks echt gerealiseerd. De productie stagneert, gaat achteruit zelfs. Fiscaal, begrotingstekort gigantisch. Ik moet nog die nieuwe begroting nog zien, maar... en dan is het de grote vraag of het IMF ermee gaat instemmen. Ja. Dus we hebben deze regering, voor het aantreden hebben we die 4 coalitieleden. Op 16 juni 2020 hebben we ze een plan voorgehouden van als je deze maatregelen treft en zo gauw mogelijk, dan gaan we ook sociale pijn lijden. We gaan iets dieper zakken, maar we gaan er snel uitkomen. Ja. De mensen gaan je uitschelden, ze gaan misschien zelf komen demonstreren, maar binnen een jaar ga je zien, ze gaan je allemaal komen bedanken dat je ze uit de crisis hebt gehaald. We hebben dat ook al gedaan, toen onder leiding van Hildenberg, kabinet Venetiaan. Ja. We hebben dat gedaan in 2001. En we hebben het in een jaar hebben we het kunnen oplossen, die crisis. Het is nu een stuk ernstiger, die crisis natuurlijk. Maar met pappen en nat houden los je geen crisis op. Dat hebben ze vanaf het begin gezegd. Kom niet met pappen en nat houden, want dan ga je ons 5 jaar lang in die armoede houden. En dat is precies wat ze gedaan hebben. Ze hebben gewoon de argumenten van de economisten genegeerd. Ze wisten het altijd beter. En nu komen ze ons zeggen, no man, we hadden onderschat en buitenlandse factoren. Bullshit, echt. Het is gewoon belazerij. Ja. Ze zijn nu vastgelopen, vragen nu om de hulp van de VES. Maar ook daar zijn ze niet serieus mee. Want tot vandaag, we hebben al gesprekken gevoerd, 2 keer met de president, 1 keer met de waarnemend minister van Financiën. Maar het is alleen maar eromheen draaien. We komen nooit tot een concreet ding van samenwerking. Want wat ze niet willen, is dat we in de keuken gaan kijken en dat we dingen, die misstanden gaan constateren. En daar zijn ze bang voor, dus ze draaien eromheen. We komen maar niet tot werkafspraken. Terwijl onze leden zeggen, if you know je hebt de man, wat taina sani, dus je kan tak de man op boem, de man ververen, maar als ze zeggen dat ze willen, moet je gaan helpen. Want daarmee helpen we ook onszelf. We helpen niet alleen hun aan een goede regeerperiode, een goede afsluiting van de regeerperiode. Maar we helpen ook het land en we helpen ook onszelf. De leden zeggen, wij gaan ook dood in die film. Dus wij moeten die gaan helpen. Als de regering dat tenminste op prijs stelt of toestaat. Ja. Maar zijn we niet vastgelopen omdat we nu bezig zijn met het uitvoeren van een soort van IMF-programma? Die mensen haasten zich om bepaalde doelen te bereiken. En in haast die de man in mikbrokken, is dat niet het geval? Welke haast? De tranches krijgen toch? En if you know aan bepaalde doelen krijg je ze Het is niet. een misvatting. Deze regering heeft even geluisterd naar IMF. En sinds de laatste beoordeling was midden februari. Toen hebben we ook nog met de IMF-missie gepraat. Toen hebben ze voldoende gekregen. Hoewel ze een aantal dingen niet hadden gehaald. Publicatie van de jaarverslag van de Centrale Bank was niet gelukt. Maar ze hebben door de vingers gekeken en ze hebben ons dat geld maart gegeven. Sinds maart, hoe noemen we IMF Newaka samen. Dus hoe bedoel je IMF? Deze regering voert zijn eigen herstelplan niet uit. Daarom mogen wij als Vereniging van Economisten niet weten wat de evaluatie, de tussentijdse verslagen, die elk kwartaal door financiën worden opgemaakt. We mogen niet weten wat daarin staat, want die realisatie is compleet vastgelopen. Hun eigen projecten voeren ze niet uit. Ze laten geld liggen in de samenleving. Dus ze zouden gaan doen, doen ze niet om geld binnen te krijgen. Maar andere dingen die ze doen ze dus wel. Ze doen alleen wat hun uitkomt. Ja. Dus
We hebben dus kritiek geleverd op het herstelplan, maar er stonden een aantal goede elementen in. Maar die goede elementen voeren er juist niet uit. Ik noem maar één ding. Waar het geld verdiend wordt, moet je het halen. Ja. Je moet niet gaan halen bij de mensen die het niet hebben. Dus waar wordt het verdiend? Onze belangrijkste sector is onze goudsector. De goudprijs is bijna $1900 per troy ounce. De kostprijs is rond de $1100-1200. Kijkt u maar naar de winstmarge die de producenten maken. Dat is gemiddeld hoor. Ja, elke producent heeft weer een andere kostprijs. Gemiddeld verdienen ze er dik aan. Wat is het probleem om een stevige belasting te vragen? Die mensen betaalden 2% belasting. Voor de rest betalen ze geen belasting. Want de man grotendeels informeel. Dus ze zijn al gematst. Met 2% waren ze gematst. Nou, oké, wat jaar was 7. Herstelplan is goedgekeurd door DNA. Dat wil zeggen, alle partijen in de coalitie hebben voorgestemd voor 7%. We hebben het eerst niet uitgevoerd, toen hebben we het gebracht naar 4%, 4,5 sorry. En nu zegt die minister, de afgelopen donderdag zegt die minister, hij gaat het 1% verhogen naar 5,5. Ja. En op mijn vraag, waarom brengen we het niet naar 7? We laten geld liggen, want het geld wordt verdiend, er is ruimte. Zegt hij, ja, maar ik zit in een coalitie. Dat is een drogreden. Je coalitiepartner heeft meegestemd in de assemblee, dat het naar 7 gaat. Ja, maar money van nodig. Maar nee, goedtekking. En bovendien, agotekkie is veel makkelijker dan het lijkt, want je hoeft niet in het bos het geld te halen. Je haalt het bij die goudopkoper. Die belasting wordt via de... Ja, maar die belangen spelen toch? Kan je de minister niet begrijpen als hij zegt van ik zit in een coalitie? Maar je zou het beter doen. Je zou niet met groepsbelangen regeren. Je zou voor het land werken en niet voor een groep werken. Als de groep van goudzoekers zo machtig is, dan moet je het volk komen uitleggen. Minoma vast de superpower of Gold Almighty. No? De Almighty. Dus minomang kondrapen. Dan kom je eerlijk het volk vertellen. In plaats van dat je met leugen en bedrog komt van ik kan niet het geld niet binnenhalen. Want je poeren wel tracé naar desma. Maar na go to wanneer durf go poering. Maar dat is maar één ding hoor. Ook noem maar de kosten van gronden die men heeft in grondhuur of in erfpacht. Dat is domeingronden. Dat is bijna gratis. Bijna gratis. In het herstelplan staat, we kunnen zoveel 100 miljoen extra binnenhalen. Als we het fors verhogen. Het komt maar niet. 2,5 jaar lang in het doe je dat doen. Ja, maar wie zijn de gronden? Wie zijn de mensen die zoveel gronden hebben? Dat is maar Abba Power. Wie bepaalt in het land wat er gebeurt? Ja, maar het zijn waarschijnlijk ook die regeerders. Waarom hebben we op een regering gestemd dan? Als andere mensen de macht hebben. We hebben de macht gegeven aan deze coalitie. En deze coalitie heeft ons beloofd, wij gaan het beter doen. We gaan goed bestuur prediken. En we gaan het ook doen wat we zeggen. U hoort die dingen toch elke dag op de tv en radio. Alle mooie verhalen ten spijt. In de praktijk blijkt men gewoon een belangenbehartigersgroep te zijn. De ene voor deze groep, de andere voor de andere. Ja, die mensen hebben gesponsord toch tijdens de campagne. En daarom zegt men van, je moet dus dan ook kijken wie je dus dan vraagt om je te sponsoren. Want op het moment dat door moet je teruggeven. En dan komt het land in problemen, denk ik zo. Ja, maar hebben ze niet beloofd dat ze het anders zouden doen? Hebben ze niet beloofd dat ze geen geld hebben aangenomen en beloftes hebben gemaakt aan anderen? Nu ze in een machtspositie zijn gekomen. Nee, als je zegt ik ben mijn sponsor iets verplicht, moet je dat vooraf zeggen. Mijn sponsor me $1 en daarvoor ga ik die man teruggeven, grond of concessie of aanneemwerk. Maak het transparant. En als het volk dat goed vindt, stemmen ze op je. Maar nog kon een leugen en bedrog. Ja. Iemand zegt nog, vandaag nog in een interview dat Santokki, of president Santokki Suriname maakt tot een elite-staat. Hoe klinkt dat in uw oren? Elite-staat? Hij maakt ons tot bedelaarstaat. We zijn bedelaars geworden. Al die mooie reizen die hij maakt met zijn mooie pakken, maken geen indruk op de wereld hoor. De wereld kijkt naar je werkelijkheid. De wereld kijkt naar je samenleving, hoe arm je samenleving is geworden. De wereld kijkt naar dat je je schulden niet kan nakomen. Dat is een gouden regel in de business. Als je geleend hebt, moet je terugbetalen. En je kan dat niet eens, maar je pak je reis, business class, naar een delegatie. Hier grond tapu je go. Maar ze geven je netjes een hand, maar te draai je bakken, maar I love you. We zijn een bedelaarstaat geworden. We hebben geen enkele status in de wereldgemeenschap. Ja. Nu zegt de regering dat ze dus aan bezig zijn met een sociaal programma.
Ze geven 1800 SRD aan zwakke huishoudens. Kan dat werken om het arme volk toch wel een beetje te helpen? In de eerste plaats, wie heeft het gehad? Kent u iemand die 1800 heeft gehad? Ik heb, Het is alleen een voornemen. 2,5 jaar lang sociaal beleid en je komt niet verder dan een voornemen. Ik ben 80 op zijn minst, dat ik een pai, 10 maar een pai die smoeng, zo many. Dat het tweede ding is, hoe kom je aan die 1800? Hoe is dat samengesteld? Ik heb nog nooit een goede verklaring voor gehoord. Op basis waarvan? Het derde is, wie komen in aanmerking ervoor? Wat is die 6000? Het gaat om een gezinsinkomen, gaat om formeel inkomen, informeel inkomen. Wat als ik een Mercedes-Benz voor de deur heb staan, maar ik verdien maar 5000? Wat als ik 3 huizen heb, maar ik verdien maar 5000? Dus dat soort zaken, dat zijn spelregels die je vooraf goed moet bepalen. Daar heb je 2,5 jaar de tijd voor gehad. En je hebt geen flikker gedaan. Die term mag je niet gebruiken, hoor. Nee, gaat u gaan. Nee, de mannen doen de huiswerk. Ze zijn de wereld af gaan reizen. Ze hebben parties gehouden. De wereld netjes gezien. Mooie kleren aangetrokken. Maar ze hebben niet hun werk gedaan. Het huiswerk is niet gedaan. Op geen enkel gebied trouwens. Ja. Niet alleen op sociaal gebied. Ja, maar nu dat ze dus dan harde maatregelen treffen om de economie wat stabieler te krijgen, is er hoop? Want nu is het zo dat ze bepaalde zaken marktconform gaan maken en al die zaken. Kijk, denk maar aan benzine. Ze zijn al begonnen. Ze geven aan dat ze in maart weer een verhoging gaan doorvoeren. Alleen om dus dan subsidies af te bouwen. Ziet u dat werken? Luister nou. We hebben vanaf het begin gezegd, doe die dingen snel. Gaat pijnlijk zijn, maar dan ben je snel eruit. Volk het prijzen je dat die poeder uit toko. Ga je pappen en nat houden, dan hou je die mensen in die armoede. En het schijnt er dat die armoede alleen maar verder toeneemt. Ano was 60% koopkrachtdaling in het eerste jaar. Ano 61% in het tweede jaar. Dan 54% in het jaar die afgelopen jaar. Dan hoeveel gaat het zijn dit jaar? Denkt u dat je een ombuiging gaat krijgen, dat de prijzen niet meer gaan stijgen en dat we onze koopkracht op peil gaan kunnen houden? Nee toch? Het is hetzelfde beleid dat doorgaat. Dan zeg je nou, de tweede helft is aangebroken, we gaan het nu beter doen. We gaan, president Karing, we gaan beleidsombuiging doen. Ja. Dat had hij in zijn jaarreden gezegd in het parlement. Beleidsombuiging. Hij geeft niet aan welke dingen fout zijn gegaan en welke dingen hoe hij het anders gaat doen. Dus het is alleen maar lippendienst. Nou, belazer, je belazer mee. Want de facto doe je het precies op dezelfde manier met vrienden en families, met incompetente commissies, presidentiële commissies, incompetente topambtenaren en bestuurders. Dus hoe moet ik beter verwachten als je het op dezelfde manier blijft doen? Nou, ik verwacht echt niet dat het anders gaat. Wat je ook niet doet, en trouwens, je gebruikt een term marktconform. Dat klinkt zo sympathiek. Maar als je epora play constant, dan markt de verslechter constant. Dat je naar markt doe ook maar naar je beleid met elkaar koers wakker. Ja, weet ik naar Oekraïne-oorlog, maar naar je beleid en met elkaar koers wakker. Omdat je te veel uitgeeft als overheid die je niet verdient. Komt hulp uit het buitenland, IDB stort $150 miljoen bij de centrale bank. Er komen zoveel miljarden SRD vrij, dus de overheid kan bossen aan money. Aan money kun je naar omloop. Wat doen we met dat geld? We gaan dingen kopen. De importproducten, dus die vraag naar dollars wat hoger. Die koers gaat omhoog. Dat weet ik, dat mij speculeer. Zo speculeer. Dat mij lukt dat ze nam money de boko. Dat la weinig. Dus automatisch gaat die koers omhoog. En dat komt door jouw beleid. Het komt niet door Oekraïne of door weet ik veel wat. De condities voor economische groei zijn eigenlijk favorable. We hebben de hoogste goudprijs, we hebben de hoogste olieprijs. Dat vou draai. Het is het beleid dat hapert. Ja. En wat kan de Surinaamse samenleving verwachten de komende tijden? Want als we het van de president moeten horen, dan is het licht wat zichtbaarder, zegt hij, het licht in de tunnel. Maar u als econoom, u kijkt objectief naar zaken. Wat moeten wij verwachten de komende tijden? Dus bij ongewijzigd beleid verwacht ik ramp eigenlijk. Dan gaan we nog verder zakken. En nu gaat een heleboel mensen zeggen, maar het kan niet slechter. Het kan altijd slechter. Het kan veel slechter. Dus maak je borst maar nat. If de man ook change,
De man ta luku de egi belang, de man luku de man luku papa en nat houden, luku luku tra verkiezen jongen, want mi doet die zie daar volk nog stem am tapu, de soort sanati, dan ga je land nog dieper in de put brengen. Dan ga je op een verkiezingsdag alleen mensen gaan kopen om voor je te stemmen, maar ano yagi. Maar die volgende regering gaat het ook niet makkelijk hebben. Die gaat ook die gaat ook dezelfde dingen moeten doen wat deze regering heeft geweigerd om te doen. Namelijk je economie op orde te zetten. Die overheid, het overheidsapparaat te saneren, de subsidies te saneren en een goed sociaal programma. Ik praat niet over vangnet, ik praat over een sociaal programma. Mensen op te vangen en ze te helpen om uit die armoede te komen. Want een sociaal programma is ook een werkgelegenheidsprogramma. Is ook een trainingsprogramma. Als die componenten ontbreken, dan je hoorde maar in armoede forever. Dan was ik nog hier 1800, maar hier 3800. Toch aan Osari, want Akurse Waka Godoro. Ik kom net van het planbureau. We hebben net een paar exercities gedaan met het model, het rekenmodel. Het Surya-model van het planbureau. En ik kan u zeggen, als de productie en de export niet omhoog gaat, dan gaat die koers lopen als ik weet niet wat. Maar dat kan niet binnen een dag of 2 lukken, toch? Dus... En dat ligt niet alleen aan de overheid. Alleen de overheid bepaalt de omgeving waarbinnen ondernemers willen groeien en bloeien, willen investeren, willen risico's nemen. Brokken in Osribi, fitnange arbeiders, trainarbeiders. Die condities moet die overheid wel scheppen. Het is een proces. Het is een heel proces en het vraagt een instelling. Die instelling van die regering is nu, mijn spanga productie, mijn luku pemika verlening, nanga schenking, nanga desanati. Het is het enige wat ze interesseert. En een beetje papa en nat houden. Maar echt een productiestimulerend beleid. Ik kan ook plantjes daar, smamo fodoro of Venus Absang. Op zich goed hoor, dus daar heb ik geen kritiek op. Maar dat is niet de productie verhogen. Dat is dat kleine ding, maar dat doe je voor de gezelligheid en je vrije tijd. Je moet een goed productiebeleid gaan starten in samenspraak met het bedrijfsleven. En dan naar elke subsector op. Wat doen we met de houtsector? Gaan we zagerijen moderniseren, dat we halffabrikaat of eindproduct kunnen gaan exporteren. Vraagt een programma van 2, 3, 4, 5 jaar misschien, maar je moet wel vandaag beginnen. Want anders, en ook al nooit, voor de visserijsector, er is zoveel vis die illegaal wordt gevangen en niet in Suriname aangeland wordt. We zouden de visexport kunnen verhogen, fors kunnen verhogen, als we ze kunnen dwingen om hier aan te landen. Maar dat wil zeggen, je moet je apparaat versterken, je controleapparaat. Je moet alle misstanden, mensen die vergunning doorverkopen of verhuren aan buitenlanders, die dingen moet je gaan aanpakken, vergunningen intrekken. Ik heb nog nooit gehoord dat die 150 vergunningen die onterecht bij Surinamers zitten, maar de Guyanese vissen erop. Dat er eentje ervan is ingetrokken. Heeft u dat gehoord? Nee, toch? Terwijl we weten, en deze minister van LVV weet er alles van, omdat hij zelf vergunninghouder is. Ja. Hij weet er alles van, hij weet precies wie oneigenlijk vergunninghouder is. Hij heeft toch niks gedaan. En de president weet ook alles ervan. Dat de minister opzettelijk niks doet. Dus we lopen kansen mis. En bij je productie opvoeren, dan moet je gaan zoeken waar zitten die kansen. Ik noem hout, ik noem vis, maar ook in de telecom zitten er allerlei kansen. Er zijn telecomdiensten die we kunnen leveren, met name in het Nederlandstalig gebied aan Holland. Er is één bedrijf gekomen, die heeft een bestaand bedrijf overgekocht en heeft een beetje uitgebreid. Maar er zouden nog meer bedrijven kunnen komen, maar je moet gericht beleid maken, je moet faciliteren. Als overheid moet je pot die money naar in, maar pot je lobby naar in. Je stop je tijd en je geld en je mensen erin om het makkelijk te maken voor die ondernemer. Ik heb een paar meegemaakt die zijn gekomen hoor, die serieuze investeringsplannen hadden. Maar zijn gillend weggerend. Omdat allemaal actie tjoekoe, allemaal actie werpen barrières op totdat je gaat aanbieden. Dus niet iedereen is daarvan gediend, dus sommigen zijn weggelopen. Ja. Maar we weten dat we naar de verkiezingen gaan van 2025. We krijgen dus dan allerlei populaire maatregelen, nu tenminste zaken die ze gaan doen. Impopulaire zaken, Unoshi de DDC. Kan dat de economie nog wat dieper laten gaan in de put? Ik moet u zeggen, de kost gaat altijd voor de baat. Dus if we want los een crisis die is op, sociaal-economische crisis,
dan gaan we eerst die pijn moeten nemen. Echt, en het klinkt asociaal, alsof ik het leuk vind om te zeggen. Liever heb ik me dat maar positief staan. Maar nog grond kon ik moppen uit een crisis zonder of tja offers. Ja. En die offers die we tot nog toe gebracht hebben, waren offers om te overleven. Het waren geen offers om weer te gaan groeien. Die offers die we moeten maken om weer te gaan groeien, is die overheidsbegroting bijstellen. Dat wil zeggen, minder gaan reizen, minder ambassades. Ik bedoel, het apparaat moet je saneren. Maar het betekent ook dat je meer geld uit die samenleving moet halen waar het verdiend wordt. Dus nog wat ik na de potiwang, wat ik money verdiend. Wij waren voorstander, we hebben ze voorgesteld. Als je dit pakket uitvoert van bezuinigingen en verhogingen, haal ook 10% bij de goede burgers weg. 10% solidariteitsbelasting. Ja. Maar wel in het pakket. Ik zou een term gebruiken. Welk term? Zou de man doen. Zou de beleidsmaker doen. Dan maar voor 10% solidariteitsbelasting ligt eerste in. Maar dit was aan de man doen. Dus ze pikken wat ze goed uitkomt en wat er niet goed uitkomt laten ze liggen. En dat doen ze bewust. Ik bedoel, het overkomt ze niet. Dat zijn keuzes die onze politici maken. En we hebben ze daar in goed vertrouwen gezet, maar ze doen hele andere dingen. Ja. Als u als een objectieve persoon in het geheel zo praat, hè, hoe moeten we kijken naar een situatie bij bijvoorbeeld Pewasmano de objectief? Hoe moeten we kijken naar die situatie? Want dat is, Ik begrijp die vraag niet. dus ik bedoel te zeggen van u bent objectief, maar je hebt de politiek. Waarom ben je voor? Mensen hebben die voor zijn en mensen die tegen zijn, toch? Hoe moeten we kijken naar een regering die voor is voor haar eigen beleid? Nee, als haar eigen beleid bevorderlijk is voor de samenleving als geheel of voor de economie als geheel. En er zullen altijd wel wat mensen zijn die last hebben, die meer moeten opbrengen, maar het komt de samenleving als geheel ten goede. Dan zal ik het altijd supporten. En we hebben ze een programma gegeven. Dus aan het we zomaar, we leveren kritiek zomaar. Hoe je dan maar een raamwerk. Dat inaf doe ze met taki. Maar doe de moes aan niet. Of pik desnoods alleen de goede dingen eruit. Dingen die je goed uitkomen. Maar voer ze goed uit. Ja. En als je ziet, je komt niet verder. Ga verder kijken. Misschien moet je wat meer naar die economen luisteren. Want al die dingen die ze hebben geprobeerd in afwijking van wat we ze hebben geadviseerd, hebben niks opgeleverd. Hebben integendeel ons dieper in de put gebracht. Want ik kan u zeggen, we zijn armer, veel armer dan toen deze heren aantraden, hoor, en dames. Ja. Toen ze aantraden waren we niet zo arm als vandaag, gemiddeld genomen. Ja. En natuurlijk zijn een paar van ons er rijker van geworden. Ik ken een paar, u zal ook wel een paar kennen. Maar kunnen we constateren dat Delmansi no tira kondre? Kunnen we dat constateren? Ik ga nog een stuk verder, volgens mij dat man nog one tira kondre schrijven. De man tira eigen belang. Dat denk ik. Ik ga een stukje verder. Ik zie alleen maar, achter elke maatregel zie ik alleen maar dat er iemand ergens een voordeel aan heeft. En dan zeg ik, oh, nu begrijp ik waarom je dit hebt gekozen en niet dat andere. Dat is leidend voor hun. Waarom verhogen ze de grondhuur niet? Waarom verhogen ze de goudbelasting niet? Het zijn belangen waar ze kennelijk mee hebben. Waarom bestrijden ze de corruptie niet? Waarom hebben ze eigen vermogen nog niet geregistreerd? Ja. De president heeft ons in ons ogen aangekeken toen ik die vraag stelde in september 2020. Hij heeft tegen gezegd, meneer Amboutardin, geef me even geduld, geef me 6 maanden. Ik heb die commissie aan het werk. Over 6 maanden gaan we het doen. Dan heb je Bribama nog erbij. Dan gaat hij dat nog registreren. Nog mama nog geregistreerd. Dus nou, belazer bij belazer uno. En nu waren, wij belazer niet toe. Tot slot, wat geeft u mee aan de samenleving? Want nu hoor ik protesten, mensen willen opkomen. Pakito heeft voor 17 februari een protest georganiseerd. Ik hoor Piqué ook een protest. Mensen willen opkomen omdat ze niet verder kunnen. Wat geeft u mee? Nee, ik denk dat de samenleving van zich moet laten horen. Alleen, ik geloof niet in de slogan, regering moet naar huis. We hebben een democratisch bestel, we geven een bepaalde politieke constellatie, geven het vertrouwen voor 5 jaar. En ze hebben de ruimte om hun verkiezingsbelofte waar te maken. De regering moet niet naar huis, de regering moet aan het werk. De regering moet gaan doen wat ze beloofd hebben en wat ze kunnen doen.
Want het kan wel. Suriname hoeft niet arm te zijn. We kunnen een welvarend land worden. Maar dan moet je wel de juiste economische dingen doen. Welvaart is economie. Economie is de basis en bepaald. Ook door sociaal beleid. Nou, als de economie draait, het sociaal beleid kan we ook op. Als ze het niet kunnen, moeten ze dus dan niet weg? Ja, dat zou je zeggen, maar dan moet het volk een uitspraak doen. Dan moet niet een kleine groep gaan demonstreren om die regering weg. Dus ik ben tegen de regering moet naar huis. Maar als het hele volk op het plein komt, dan gaat die regering naar huis, automatisch. Ja. Dus, en ik zal niet de eerste zijn die me aansluit, maar als blijkt dat deze mannen het echt niet kunnen, dan moeten ze naar huis. Ja, het is niet de eerste keer hoor. Shankar is voortijdig afgetreden. Oké, dat kwam niet uit democratische dingen. Het volk was niet op straat te komen. Nou, een telefoontje met Kagwau en zo. Maar Wijnenbos is vervroegd naar huis gegaan omdat de massa op het plein stond. Dus het zal niet de eerste keer zijn. Bent u bereid ook te protesteren? Nu niet, maar als de regering vasthoudt aan dit beleid, kom ik op straat. Dat zegt u wel. Nee, tuurlijk. Ik ben ook op straat gekomen tegen de vorige regering. Ja. In de laatste ronde pas. Omdat ik ze eerst alle ruimte gaf. Maar toen ze doof en blind bleven. Toen ze doorgingen met allerlei faciliterende dingen en corrupte dingen. Toen heb ik gezegd, nou, nu moeten we wel gaan aansluiten. Want anders gaan die mannen toch erger maken. Maar hoe lang gaat u nog wachten wanneer, wat u zegt als ze het... Nee, u moet me niet in een tijdsdruk zetten. Kijkt u. De president heeft aangekondigd beleidsombuigingen. Ik zie nog niks. De president heeft de VES een handreiking gedaan. Ik heb jullie nodig, jullie moeten naast me komen. We hebben al 2 gesprekken met de president gehad. Helaas is het gesprek met de minister van Financiën gisteren afgezegd vanwege de DNA-vergadering. Ook misschien niet elegant, maar we hebben daar begrip voor. Dus we komen maar niet tot die samenwerking. Maar als het tot een samenwerking komt, zullen wij hun bijstaan. We gaan niet op hun stoel zitten, maar we zullen wel naast hen zitten. En ze zeggen, nu moet je wel dit doen. En als ze dat niet doen, is dat hun keuze, want ze hebben de politieke macht. Het volk heeft hun gekozen, niet ons. Dus ze kunnen weigeren dat te doen, moeten ze wel goede argumenten aandragen. Want we gaan ons werk niet zomaar doen. Gwelip Mitra Broko, Fuko Broko Jiwo, gratis. Dat je negeert mijn argumentatie. Je gaat met betere argumenten moeten komen om mijn argumenten te overroelen. Dus die afspraken, spelregels kunnen we nog niet afspreken met die regering. Omdat het niet vlot gaat, dat gesprek met die regering. Het gaat heel erg traag. Maar als je loopt je kondre, je moet pura kondre uit dat probleem. Als je nou loopt je kondre uit, dan make de man go naki. Make de man nak panya. Dat willen we niet. Want als de man nak panya, uno en nak panya toe. Want wij gaan nog veel armer worden als deze regering het verpest. De man tak tweede helft door. Ze zijn natuurlijk wel met de autogoal gestart. De eerste minuut van de tweede helft. De man begint benoemen naar EBS. Zonder een boom vergelijking. Zoals zijn beste manager. Het belangrijkste bedrijf van Condre. Het energiebedrijf is je power company. Zo heet het in het Engels. Power company. De machtigste positie in dit land is de directeur EBS. Geef je weg aan iemand zonder een goede vergelijking te maken van wie is de beste man voor de job. Je had beloofd goed bestuur, je right man on the right place. En je zet daar het broertje van een van je leiders. Ik bedoel, laten we wel weten, er is geen open sollicitatie geweest, er zijn geen criteria geweest, er is geen onafhankelijke commissie geweest die er gekeken heeft. Dus als het in een achterkamer wordt beslist door 2 mannen, dan houdt het op. Dan houdt het op. Als dat je bestuur is, dan ga je mij niet aan je kant vinden. Minoma je pinanga dati. En je deed op achterstand bij. Je kiest op je rust. Tweede helft begin. Eerste minuutje begin je wabalini egi goal. Nee, zo ga je geen vertrouwen krijgen. En dan ga je inderdaad de massa wel op straat krijgen. Ik ben voor demonstratie. Want die mannen moeten duidelijk weten dat het volk dit niet pikt. Het volk wil verbetering en niet papernat een beetje slechter, een beetje beter, een beetje slechter, een beetje beter. Nee, we willen verbetering, want we kunnen die economie beter draaien. Dus om af te sluiten, laat die regering weten dat dit beleid niet goed is. De VES laat het vaak genoeg weten dat dit beleid niet is wat we verwacht hadden, niet is wat ze beloofd hadden en niet is wat mogelijk is. Maar ze luisteren niet, dus laat de massa dan ook daar support aan gaan geven. Zodat ze kan weten dat ze niet met mooie verhaaltjes kunnen komen.
Van we hebben in India geweldige goede zaken gedaan, 38 biljoen schuldherschikking, terwijl geen enkele afspraak is gemaakt over hoe die schuldherschikking eruit ziet. Ik vraag ernaar en niemand kan me iets tonen. Zo te zien nou een borrelpraat tussen twee presidenten. Ik bedoel, dan kom je dat brengen als grote verworvenheid van je trip, je familietrip naar India. Ik bedoel, ik gun je de pret hoor, maar laten we ons ook die verbetering merken. En niet alleen jij en je familie en je vrienden en je partijmensen. Ja. Iemand zegt hier, VES laat je niet meer pakken, een kat in de no, gedreven maken raros. Nee, nou maar ik kies VES. Nou maar ik kies VES, omdat hoe dat hij. Maar als we het negeren, die man heeft een handreiking gedaan. Als we dat negeren, dan zeggen we dat we niet van dit land houden. Want toen mij tegen me toe, dat is een lastig ding, maar naar belazerij. Dat is mijn ervaring tot vandaag wel. Maar if de man serieus, je hebt de man, omdat daarmee je hebt misrevi. Volk nog maar in een samenleving kan tegen dat men ons proberen voor je hebt de man. Omdat if me je probeer ik genoeg, denk je, VES probeer ik genoeg. Ja, maar wat is genoeg? Het is een gewetensvraag hoor, wat is genoeg? Er komt een moment dat we de stekker eruit gaan trekken, maar ik denk je moet blijven proberen. Ik begrijp die zorgen wel hoor, want meer dat is mijn tijd. Je maak je geen illusies. We maken ons geen illusie, maar als ze, laten we zeggen, serieus zijn, of serieus worden, want ze zijn het tot vandaag niet. Als ze serieus worden... Ik geloof in dat ze serieus kunnen worden. Mensen kunnen veranderen. En zeker wanneer je merkt dat je al je andere dingen die je geprobeerd hebt, gefaald hebben. Want het beleid is gefaald. Niet als deze coalitie mensen zou mobiliseren. Mensen die mij ondersteunen, kom op straat, wil ik zien hoeveel mensen komen. En wie ben 100 Mafuru. Ja. Echt. Iedereen, zelfs de VAP'ers en ABOP'ers, nou ABOP'ers minder, die klagen over het beleid. En ik ben niet optimistisch op dit gebied, maar we vinden ons revie. En als die regering moet worden vervangen, dan gaan we hem vervangen. Ja. Maar geef ze de kans om de juiste beleidsombuiging te doen. Ja. Ik weet niet hoe lang nog, dat bepaal ik niet. De omstandigheden zullen dat bepalen. Ja. Was mij met wat grapja, mijn hoop de magi, chow men futapje mofo. Boy, daarom misaka altijd spang. Mina chow men van Odu. Nee, bij de VES, we hebben natuurlijk ook gewone leden die gewoon ambtenaar zijn. Maar bij de VES hebben we geen armoedeprobleem. We worden wel armer, maar dat omkut ik 1800 van regering. Dus wij laten ons door niks kopen. We hebben ook geen behoefte aan posities. En we hebben een positie, dan ben ik een politieke partij toch. Maar we hebben als aan dat van nodig. Dus er geen van onze, laten we zeggen, vooraanstaande leden hebben zich bij een politieke partij aangesloten. Dus ze gaan wel stemmen, maar niet dat ze frontfiguren zijn van een politieke partij. Dus wij zijn niet te pakken met een Porsche Chomin of een business class ticket. No man. Ja. We blijven het volgen. Dank u wel meneer Ramoutar Singh. Graag gedaan hoor. En zo hebben wij gesproken met de ondervoorzitter van de Vereniging van Economisten in Suriname. Dat is meneer Ramoutar Singh. Winston voor alle duidelijkheid. We hebben gesproken over het beleid van deze regering die nu zo'n beetje vastgelopen is. Nou, dankjewel voor het willen kijken. We zijn er later over zeker een 20 minuut, 15 minuut met Cibrano Piqué in de uitzending. Hij gaat een actie voeren, of tenminste hij gaat een actie organiseren. We blijven het volgen. Tot later.